Welkom bij Voor de Ommekeer, gesprekken over een wereld in verandering vanuit het Freedom Lab in Amsterdam. Mijn naam is Ad Verbrugge en vandaag is bij mij te gast Rijn Nobel, universitair docent mathematische beslisskunde. Welkom, Rijn. Mooi. Ja, mathematische beslisskunde, wat is dat? Ja, beslisskunde, het woord zegt het eigenlijk al, behandelt problemen waarin je voor een beslissing staat. En de mathematische beslisskunde probeert die beslissingsproblemen via wiskundige modellen op te lossen. Dus je moet bij beslisskunde niet denken aan een soort onderdeel van de psychologie, dat denken mensen vaak. Maar daarom hecht ik er wel aan om dat woord mathematisch er altijd voor te zetten. Het wordt in de internationale wereld meestal operations research genoemd of operational research. Mm-hmm. Het stamt uit de Tweede Wereldoorlog, toen natuurlijk allerlei operationele, militaire, operationele problemen op de tafel van de militairen kwamen. Hè. Hoe ga je Europa bevoorraden vanuit Amerika bijvoorbeeld? Doe je dat met hele grote floten, doe je dat met kleine floten enzovoort. En zo ontstond er een beetje interdisciplinaire discipline, activiteit. Yeah. Waar ook psychologen, fysici, wiskundigen en zo samenwerkten. En dat heeft na de oorlog geleid tot een nieuw vak, dat dan Operations Research is gaan heten. En dat zelfs in de jaren 50 op een gegeven moment leidde tot aparte studierichting. Ja, ja. Je kon echt Operations Research gaan studeren. In Nederland zijn ze begonnen met de studie Econometrie in zo rond 61. En herinner ik mij aan de Universiteit van Amsterdam. Dat heette toen nog de GU, de gemeenteuniversiteit. En daar had je een eerste hoogleraar, Gijs de Leven. Dat is de eerste hoogleraar beslisskunde. Van hem is ook het woord beslisskunde. Want anders, tegenwoordig zeggen we allemaal operations research. Maar ik vind dat het woord beslisskunde, daar hecht ik toch wel aan. Nou ben jij een echte onderwijsman. Hè? Ik heb verschillende oud-studenten van jou die altijd met veel lof over je spreken. Over je manier van doseren. Ja. Ook wel een beetje van het oude stempel, wordt gezegd, maar wat ze enorm waarderen. Ja. Nou ben jij tegelijkertijd iemand die de jaren 60 goed doorleefd heeft. Nou, misschien is dat wat overdreven gesteld. Maar, naar India gegaan ook. Ik heb heel veel gereisd tijdens mijn studie. Ik ben heel vaak naar India gegaan. Ik ga nog steeds heel vaak naar India. Dus ik heb heel veel gezien wat dat betreft. Aan de andere kant, de democratiseringsbeweging van de universiteiten, daar ben ik eigenlijk verre van gebleven. Ik heb niet deelgenomen aan de maagdenhuisbezetting. Ik heb ook niet met foldertjes rondgelopen, misschien één keer. Je kon wel zeggen dat bij de exacte faculteit, hè, hier vlakbij het Roeterseiland, die studenten wiskunde en natuurkunde zich daar niet zo heel veel mee bemoeiden. Ik herinner me nog dat er een keer zo'n baardaap van die formuliertjes stond uit te delen. En bij elk formuliertje daarbij zei, ach, jullie komen toch niet. Toen we daar naar een kantine liepen om onze pauze. Ja. Dus je bent echt in de periode wel gestudeerd. Hè? Ja. Je bent inderdaad ook naar India getogen op je brommetje wanneer? Nee, liftend deden we dat. Liftend, oké. Dus in dat opzicht echt tot die generatie behorend. Misschien ook wel een deel van de idealen gedeeld destijds. Tegelijkertijd is ook wel duidelijk dat jij eigenlijk op een manier doseert die nou niet helemaal beantwoord aan sommige van die jaren 60 idealen. Nee, zeker niet. Als ik dat zo hoor. Ja, nee, dus enerzijds denk je, nou, die generatie van 60 die wilde inderdaad wel bepaalde oude structuren doorbreken. Ja. Daar was ook een heleboel voor te zeggen. Maar de inhoud van het onderwijs, zoals wij dat zelf gehad hebben. Begin jaren 60, ik ben net nog langs mijn oude school gefietst. De hogere burgerschool, nu heet het Metis Montessori Lyceum. Dat was natuurlijk heel degelijk. Dat waren inderdaad docenten waar je tegen opkeek. En het vak stond centraal. Dat was natuurlijk het punt. Je leerde gewoon die vakken. Er was geen discussie over, moeten we misschien ook leren flossen op school. Wat natuurlijk later bij de basisvorming gebeurd is. Dus het traditionele onderwijs stond tot ver in de jaren 60. Tot eigenlijk de invoering van de Mammoetwet. Toen ging het aanvankelijk ook eigenlijk wel redelijk goed. Maar er is steeds meer een verschuiving gekomen van het traditionele onderwijs naar
ja, het breder curriculum, waarin allerlei sociale problemen op het bord van het onderwijs werden gelegd. Ja, want en jij bent daar ooit... ben ik altijd heel erg ja, tegen geweest. Jij bent ooit gestart in dat voortgezet onderwijs ook, hè? Nou, daarvoor zelfs nog. Toen ik nog wiskunde studeerde, ja, toen ook al in 1970 een groot tekort aan wiskundeleraar. En toen ben ik aangesteld als wiskundedocent bij een analistenopleiding voor laboratorium hulppersoneel. Dat zou je een hbo-opleiding kunnen noemen. En het aardige was dat je daar 3 jaren had. Je had een zogenaamd voorbereidend jaar. Dat waren studenten of leerlingen. Die hadden een MULO B gedaan. Dus die hadden een hele goede opleiding gehad. Maar die hadden niet genoeg wiskunde om al zo aan die opleiding, die laboratoriumopleiding, te kunnen beginnen. Dus mijn taak was onder andere in die klas in ieder geval, om ze dat hele middelbare school... project, onderdelen, allemaal. Ja, ja, van algebra, voornamelijk was het algebra, dat begon heel simpel met eenvoudige a plus b in het kwadraat en dat soort dingen. Dat ging naar logaritme, dat ging naar de sinus, de cosinus, hele traject. Ja, dat ging eigenlijk heel goed. Ja. En er was ook geen flauwekul in die zin. Bij een lerarenvergadering, als op een gegeven moment duidelijk was dat een leerling onvoldoende had gescoord, dan werd jou dat niet verweten. Als ik een 2 gaf, dan gaf ik een 2. En ik werd dus gezien als de man die dat oordeel had geveld. En dat werd niet ter discussie gebracht. Ja, het is niet voor niks dat je dit al meteen zo opmerkt. Ja, en dat ging dus later veranderen. Ja, precies, daar wil ik het ook wel met je over hebben. Ja. En dus over een aantal ervaringen. Ja. Je zit hier ook vanwege je enorme ervaring op het gebied van wiskunde, wiskundeonderwijs. Ja. Dat doe je nu ook. Nog steeds aan de VU in het kader van de econometrieopleiding. Ja. Dus je kunt dus terugkijken op een hele rijke onderwijs. Bijna een halve eeuw. Bijna een halve eeuw. Ja. Laten we eerst maar eens beginnen. Als jij nu terugkijkt, ook naar je eigen lespraktijk en wat je tegen bent gekomen, wat zijn voor jou de pak een beetje 2 of 3 belangrijkste veranderingen. Nou, ik denk dat ik het beste kan toespitsen gewoon op mijn eigen vak, op de wiskunde. Prima. Toen ik als 12-jarig hier op die school kwam, toen nog geheten het Van der Waals Lyceum, toen kreeg je in de eerste klas meetkunde. En die meetkunde, ik herinner me nog heel goed, gewoon op bladzijde 1, met een punt heeft geen afmetingen. Hè? En dat was een definitie. Daarna kreeg je een axioma. 2 punten bepalen 1 en slechts 1 rechte lijn. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Dus je werd vanaf je 12e ingeleid in het deductief denken. Je kreeg het idee verrek. Ik kan dus elk resultaat afleiden uit die axioma's en eerder bewezen stellingen. En dan maak je een heel mooi bouwwerk. Het Euclidische meetkunde, die natuurlijk aan alle kanten wel rammelde. Het werd natuurlijk toch een beetje vereenvoudigd weergegeven. En wiskundig kon je daar heel veel gaten in schieten. Maar het gaf de 12-jarige een idee van wat wiskunde was. Ja, geïnspireerd door Plato, Aristoteles. Ja, de traditie. Euclides heeft dat gesystematiseerd. Ja. En dat is natuurlijk 2000 jaar lang zo onderwezen. Ja. En mijn vraag is altijd geweest, waarom zijn we dat gaan veranderen? Waarom leren de 12-jarigen niet nog steeds in de eerste klas wat axiome 1, axiome 2 en axiome 3? Ja, want dat ging er dus altijd. Het eerste, zei je, zegt, toen ik binnenkwam, heb ik op een hele eigenlijk gedegen systematische manier die meetkunde geleerd. Ja, die meetkunde. Ja. Toen kwam ik in 1975, nadat ik een paar jaar bij die laboratoriumschool had gewerkt, op het Spinoza Lyceum. En toen was inmiddels die mammoetwet ingevoerd. Ja. En die mammoetwet, daar kun je natuurlijk heel veel over zeggen. Het feit dat je vakken kunt laten vallen enzovoort enzovoort. Maar goed, het is een iets ander thema. Het punt is dat ik die wiskundeboeken bekeek. Die heet ook moderne wiskunde. Dat is ook een veegteken. Ze hadden gewoon ouderwetse wiskunde moeten heten. Dat was veel beter geweest. Het heette moderne wiskunde. Gewoon wiskunde. Maar die flauwekul om het moderne wiskunde te noemen. En toen zag je al de invloed van, ik noem het nou maar pedagogen, onderwijskundigen, hoe ze mogen heten, misschien ook wel didactici. Die vonden... In Nederland Freudentaal. Freudentaal heeft daar natuurlijk een belangrijke rol ook in gespeeld. En het idee was dat die kinderen die wiskunde eigenlijk zelf moesten ontdekken. En het Spinoza Lyceum is een Dalton-school, dus die kinderen die werkten ook veel voor zichzelf. En dan liep je langs die banken en op een gegeven moment stond het zweet op je voorhoofd. Want wat moesten ze dan doen? Dan heb ik een belangrijk stelling die iedereen nog steeds kent, de stelling van Pythagoras. Ja. Dan stond er in dat boek zo'n driehoekje getekend en dan moesten ze met hun geodriehoek moesten ze die zijde opmeten.
En dan stond als volgende vraag was, kwadrateer dit. Dat moesten ze dan met een rekenliniaal doen. Ja. Nou, was de lengte bijvoorbeeld 4, hadden ze 3,9 opgemeten. Dus dat werd één grote chaos. Ja, dus ze werden door een parcoursje heen gejaagd, ja, waarbij ze dan zelf ontdekkend gingen leren. Of ze dan zelf die stelling van Pythagoras ontdekten. Ja. Nou, dat heb ik dus gewoon bedrog gevonden. En wat was het effect daarvan op die leerlingen? Nou, dat ik heel veel tijd kwijt was en dat je dus niet zo erg opschoot. Want ze waren natuurlijk heel lang bezig. Ik weet heel goed dat ik op een gegeven moment zag, jongens, allemaal die pennen neer. Helemaal tegen de ideologie van de school natuurlijk. En naar dat bord kijken. En toen heb ik gewoon zo'n vierkant getekend met aan. Toen ging je het uitleggen? En toen ging ik het gewoon uitleggen. En ook heel simpel het bewijsje geven. En dan kun je natuurlijk een paar sommetjes maken. Ik zeg, nou ja, nu heb ik een driehoek en die zijde is zus en die rijde is zo. Ja, bereken nou die derde. En dan kun je een paar sommetjes maken. Dus is wat ze tegenwoordig noemden gewoon instructie. Frontale instructie oefening. En daar heb ik dus altijd in geloofd. En daar ben ik in blij van. En dat doe ik natuurlijk nog steeds. En ik heb ook nooit zo erg geloofd in al die practica groepen en zo. En die studenten, ook op universiteiten, ja, die gaan dan nog eens een keer die syllabus doornemen. En tijdverlies, gewoon nou, tijdverlies. Je zegt, het meest efficiënt is om helder en duidelijk uitleggen door iemand die het en thuis kan iemand altijd bestuderen. Maar het belangrijke waar we het over hadden is natuurlijk dat die deductieve aanpak, die is ook verdwenen. Ja. Hè? En dat betekent dat die wiskunde voor die leerlingen, volgens mij, een brei werd. Want ze wisten natuurlijk niet meer of het A nou B moest volgen of het B A. Want er zat geen structuur meer in. Het ging zelfs zo ver dat je op een gegeven moment, als je nu mijn jongere collega's, dus met iedereen die onder de 60 is, dan is dat ongeveer, die soms ook niet weten wat een axioma is. Die hebben dan geen wiskunde gestudeerd natuurlijk, ja. Dat zouden ze wel weten. Ja. Maar zelfs bij econometristen merk je soms dat ze het verschil tussen een definitie en axioma nou eens kennen. Omdat dat natuurlijk gewoon in het middelbaar onderwijs niet meer wordt onderwezen. En dat heb ik een enorm cultureel verlies gevonden. Ja. En iedereen, ik herinner me nog, in begin jaren 60, mevrouw van Someren Downer, die had het dan over, ik kan dit natuurlijk niet wiskundig bewijzen, maar als axioma. Dat werd in de omgangstaal gebruikt. Nou, dat woord is verdwenen. Nee, ik denk, vraag maar, niemand gebruikt het meer. En daarmee snijd je natuurlijk een heel belangrijk stuk uit je culturele bagage weg van die exacte vakken. Ja, nou ja, ook heel het idee natuurlijk van je hebt een systeem dat is gebaseerd op uitgangspunten. Ja, of axioma's, definities. Ja. Dat is echt Aristoteles, archai, ja. Principes. Ja. Die aan het hoofd staan eigenlijk, ja. van de gedachtegang. Ja. En van daaruit kun je inderdaad allerlei verschijnselen of kwaliteiten, eigenschappen afleiden. Ja. En ja. Dus dat hele idee van zo'n organisatie. Dat geeft ook houvast. Dat geeft enorm houvast. Ja. En wat zijn nou de motieven geweest om dat af te schaffen? Dat blijft altijd duister. Ja, want nou ja, in Nederland is een Freudenthal Instituut daar. Ja. Dat was een van de spelers in dat veld. Ja. Waarbij toch de gedachte wel was van je moet het eigenlijk leuker maken. Of, ja. Tastbaarder voor die leerlingen. Ja, dat is natuurlijk de volgende dreun voor het traditionele onderwijs geweest. Dat het leuk moest worden. Maar ja, ik heb hele woensdagmiddagen standtijden in mijn hoofd gezet. Jij waarschijnlijk ook nog wel. Dat was natuurlijk allemaal niet zo leuk. En kenmerk van een traditionele school is natuurlijk dat je kinderen confronteert met zaken die ze in hun dagelijks leven niet tegenkomen. En waar je een zekere inspanning voor je moet getroosten om het je eigen te maken. He, en die hele tendens om aan te sluiten bij het dagelijks leven is volgens mij funest. He, ik maak wel eens vergelijking met schaken. He, schaakspel, dat is natuurlijk ook iets totaal nieuws. Als je voor het eerst een kind leert schaken, dan ga je uitleggen hoe een paard springt. Ja, dat sluit natuurlijk niet aan bij het beeld dat hij van een biologisch paard heeft dat in de wei huppelt. Je gaat dat kind de ogen openen voor iets totaal nieuws. En ik heb de indruk dat die moderne pedagogen het idee hebben van, nou, als het te ver afstaat van hun dagelijkse leven, dan raken ze misschien niet geïnteresseerd. Terwijl ik denk, juist moet je dingen gaan vertellen die ver afstaan van je. En dat is de taak van een school. Het geheim. Dat is dat, en dan zullen er natuurlijk ook leerlingen zijn die daar niet in geïnteresseerd zijn, die misschien ook daar niet de talenten voor hebben, want het vereist natuurlijk wel een zekere intellectuele vaardigheden. Ja. Maar dat moet je wel stimuleren. Ja, nou zie je inderdaad die verandering, en met name in de jaren 70 natuurlijk ingezet. Ja, je noemde zelf al de mammoetwet. Ja. Maar dat is, ja. En het was voor een deel ook een, laten we zeggen, een uitvloeisel van die culturele revolutie in de jaren 60, ja. Die dan ook een weerslag had op hoe vakken werden gedoseerd. En waarin, laten we zeggen, de persoonlijke ontwikkeling en relevantie
in toenemende mate centraal kwamen te staan. Ja, ja. Dat hebben we later terugzien keren in zoiets als het nieuwe leren. Ja. Of nou ja, het werd steeds erger, wat op dit moment bij curriculum nu eigenlijk weer aan de orde is. Ja. En dus dat eigenlijk het vak en de ordening van het vak in toenemende mate onder druk komt te staan. Ja, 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 ja. Je bent in de jaren 80 aan de universiteit gaan werken. Dus je hebt ook, laten we zeggen, een generatie studenten voorbij zien komen. Ja. Heb je nou ook gemerkt dat er in de loop van de jaren, 30 jaar, dat daar verandering in op? Ja. Nou, ik ben in 86 bij de VU gekomen en ik moet zeggen dat het toen eigenlijk allemaal nog wel meeviel. Die mammoetwet was natuurlijk toen al wel ingevoerd, maar daar zaten natuurlijk in het begin van in de jaren 70, werkten daar natuurlijk nog heel veel leraren die vlak daarvoor het oude systeem hadden gevolgd. Dus die overgang was niet zo plotseling. Ze hadden wel die nieuwe boeken, maar ze legden het misschien nog wel op de oude manier uit. Ja, zo ging het bij mij. Dus jij bent ook van die generatie. Dijkhuis, dat was een dokter in natuurkunde. Je had nog een gedegen docent. En die ging dan zo voor bord, deed alles op bord met krijt. Ja, ja, ja. Ging die zo ten opgave en legde alles uit. Ja, ja. Dus die studenten die ik in 86 kreeg, die eerste jaars, ja, ik moet zeggen, bij econometrie heb je vaak heel veel goede studenten. Ja. Er zijn studenten die getwijfeld hebben, ga ik wiskunde studeren of natuurkunde of econometrie, en dan meestal om redenen van werkgelegenheid niet terecht op zich, want je kunt ook bij je als wiskundige en als natuurkundige best een baan krijgen, maar om die redenen kiest men dan vaak voor econometrie. En vooral meisjes kiezen vaak dan voor econometrie, want die voelden zich vaak minder thuis binnen, zeker bij natuurkunde, vroeger ook bij wiskunde, laatste tijd meer. Bij de informatica zie je dat nog steeds heel weinig meisjes. Dus in 86 ging het eigenlijk allemaal wel heel goed. En dus die vooropleiding, die ging over het algemeen. Ik heb elke week een omslag gezien, zo rond 1999, 2000. Ik had het net al eventjes over die merkwaardige producten, dat zal je ook nog wel iets zeggen. B-kwadraat en A-kwadraat is B plus A maal B min A. Ja, dat heb je af en toe wel eens nodig. En het viel me op op een gegeven moment dat ik was iets aan het afleiden. Ik had het even nodig. Er stond B kwadraat min A kwadraat, gedeeld door B min A. Dus schreef meteen achter, is B plus A. Dat is een meisje. Dat was een meisje toch wel. Haar vinger op staat, wat doet u daar? Ik zei, dat is gewoon B kwadraat min A kwadraat. Dat is B plus A, maar B min A. Oh, ja. Dat was er niet meer ingeramd. Ja, dat moet er ingeramd worden. Dat klopt in die zin ook. Dat natuurlijk in de jaren 90 heb je onder Netelenbos de basisvorming gekregen. Daar is die basisvorming gekomen. Ja, dus toen is inderdaad het onderwijs, het wiskundeonderwijs in de brugklas, is heel erg versimpeld. Wij deden in de eerste klas van de middelbare school, dan ga ik dus nog verder terug natuurlijk, deden we heel veel, behoorlijk veel algebra al. En moeilijke ontbindingen in factoren en zo. Ik gebruikte vaak in het Spinoza Lyceum nog het wiskundeboek van mijn vader. Want daar vond ik de sommetjes nog wat beter. Ja. Die heeft toen in 25 op het AWS gezeten. En mijn boeken waren van begin 60, die vond ik eigenlijk niet goed genoeg. Van die boeken van de jaren 20. Je kunt het bij eindexamen ook nog zien. En je hebt eindexamen, dat aardige boek over de HBSB. Ik weet niet of je dat kent. Daar hebben ze een examen opgenomen van 1963. He, daar zie je dus je moet drie wiskunde-examens doen. Hè? Stereometrie, algebra en iets van gonio-analytische meetkunde. Ja, dat was een half A4'tje. Nou, dat was je eindexamen, een heel klein blaadje. Daar stonden die drie sommen op. Als je nu die eindexamens bekijkt, dat zijn heel veel bladeren. Ja. En een saillant punt vind ik wel, bijvoorbeeld, dat bij stereometrie stond gewoon beschreven, gegeven, een kubus, A, B, C, D. Ja, gewoon. En die moest je dus, dan ging je met je lineaaltje, ging je dat tekenen. En al met een paar kleurpotloden en zo, om het een beetje zichtbaar te maken. Nu staat die tekening al op het examenblad. Ja. Dat is natuurlijk catastrofaal. Ja. Het is verschrikkelijk. Ja, dus je wil zeggen, maar je leert dus ook niet op die manier. Nee, om uit een tekst gewoon die figuur en te halen en wat relevant is en wat niet relevant is. Nee, die tekening, omdat het blijkbaar ook weer te moeilijk is. Ik weet het niet, ik kan geen ander argument ervoor. Maar goed, je ziet dus die omslag in eind jaren. Zo rond 2000 merkte ik dat de basisalgebra veel minder bekend was bij die middelbare scholieren, dus bij die eerstejaars dan daarvoor. Wij zorgden als groep natuurlijk voor dat allemaal wel bijgespijkerd werd. Maar ja, zoals er ook nu toetsen Nederland zijn, hè, voor eerstejaars, worden er langzamerhand ook cursussen, hele elementaire wiskunde gegeven, die gewoon betrekking hebben op middelbare schoolstof. Wij gaven op een gegeven moment een vak, dat heette basisbegrippen wiskunde. Daar ging je wel iets verder mee, hoor. Maar je moest toch de meest elementaire dingen moest je uitleggen opnieuw. En
die leerlingen, die studenten, hebben dus eigenlijk op hun 18e een enorme achterstand opgelopen. Ja, dat is denk ik ook het probleem. Van ja, als je alles wat je voor je 18e leert, dat internaliseer je. Dat beklijft natuurlijk ook veel beter. Dat beklijft het nu. En als je dat nog moet ingehalen later, dat is ontzettend lastig. Ja, ja. Dat is ja. Dus je ziet daar eigenlijk een daar zijn, en, dat wordt, ja. En dat is erger geworden, want door toevallige omstandigheden heb ik vorig jaar nog eens een college gegeven in het Engels. En nou, dat is nog simpel. Ja, een beetje simpel misschien dat soort voorbeelden geven, maar A keer B plus C tussen haakjes, dat A, B plus A, C is. Dat wisten ze wel. Maar als ik opschrijf A, B plus A, C is en dan A tussen haakjes B plus C, dan vindt men het opeens moeilijk. En dus, dan heb je het toch over leerlingen die notabene econometrie. En dat dit is toch dus heel elementair. Ja, hè, dat meisje dat nu mijn assistent is bij een masterclass die ik geef aan middelbare scholieren, die zei, ja, u zei dat vorig jaar ook al op uw college zo, en dat vond voor ons toch vreemd over. En daar ben ik echt wel weer maar, van geschrokken. Maar waar is dat nou aan te wijten? Ja, ik ken natuurlijk niet precies die boeken van die ze nu in die eerste jaren gebruiken, maar het zal ongetwijfeld te maken hebben met een teneur dat je kinderen niet moet vervelen met stampwerk. Dat ze gewoon rijen sommetjes maken die allemaal beroep doen op zekere kennis van ontbindingfactoren enzovoort. Verder wordt er niks uitgelegd. De vierkantsvergelijking, dat is natuurlijk altijd een heel mooi voorbeeld. Iedereen kent de ABC-formule. Ja, die hebben ze tegenwoordig in de grafische rekenmachine zitten. Ja. Ik begon dan altijd bij die eerstejaars om even die ABC-formule gewoon af te leiden. Dus heel simpel kwadraat afsplitsen. Dan zitten al die slimme kindertjes, ja, ik heb een 18-jarige, die zitten hier dan aan te kijken. Waarom heeft onze wiskundeleraar dat nooit uitgelegd? Want dat kun je ook natuurlijk aan 13, 14-jarigen uitleggen. Een kwadraat afsplitsen. Dat is allemaal niet zo moeilijk. En dan komt die ABC-formule, die krijgt betekenis. En dan onthoud je hem ook makkelijk. En als je hem vergeten bent, rijd je hem zelf in twee regels af. Nee, er wordt een beroep gedaan op, ja, dan opeens wel op een geheugen. Maar ja, het geheugen is vervangen door de grafische rekenmachine. Dus men heeft geen vaardigheid meer. Men heeft het altijd wel over het aanleren van vaardigheden. Maar die vaardigheden gaan natuurlijk ook sterk ontbreken als allerlei elementaire basiskennis, algebraïsche basiskennis in dit geval, gaat ontbreken. Ja. Dus het, is een, ja, het is gewoon een treurige toestand. Ja, dus je begon zo even eigenlijk toen je zelf begon met lesgeven in de jaren 70, dat je merkte dat die traditionele Euclidische aanpak was verdwenen. Ja. We zitten nu in eind jaren 90, 2000 en daar begreep te merken dus dat ook de algebra-kennis verkruimeld is. Hele elementaire zaken eigenlijk niet meer worden bijgebracht. Nee. Ik heb de laatste latere jaren begon ik vaak met het optellen van twee breuken. En dan schreef ik op iets van 11, 36ste. Plus 1754ste. En dan zei ik tegen al deze mensen met wiskunde B, die een goede gedegen wiskundige achtergrond hebben, dan zei ik, nou, hoe doe je dat nou? Nou, dan kreeg ik vaak als antwoord, dan gaan we die twee noemers met elkaar vermenigvuldigen. Dus dat je met wel iets van een kleinste gemene veelvoud, dat kan veel zuiniger. Ja. Dat ging een wereld voor ze open. En dat, nou, ja, daar ben ik ook, ja, ik schrik de hele dag. Ja. Ik bleef wel schrikken. Dus. Maar dat betekent dat ook weer dat je je tafels bijvoorbeeld goed moet kennen. Ja, natuurlijk. Maar je moet natuurlijk een keer, dat op de middelbare school die begrippen kleinste gemene veelvoud en grootste gemene delen gehad hebben. Om fatsoenlijk met breuken. En zeker als het om algebraïsche expressies gaat. Hè, dan moet je dat ontbinding factoren is belangrijk. Dan kun je noemen en tellen. Ja, nu hoor je zelf al verhalen uitlekken rond het curriculum nu. Dat ze zeggen, nou, we moeten misschien maar stoppen met die breuken. Ja. Dat is de basisschool. Ja, dat is de hoge grepen. Dat is natuurlijk de laatste stap. En dat is steeds, denk ik, een van de argumenten. Het is voor sommige kinderen misschien te hoog gegrepen. En men wil natuurlijk onderwijs geven voor iedereen. En ja, dat convergeert natuurlijk naar niemand weet meer iets. Want dat is eigenlijk hoe je er zelf ook naar kijkt. Zo kijk ik er zelf naar, inderdaad. Ja, ik praat natuurlijk dan alleen maar over de wiskunde, over de exacte vakken. Maar ik denk dat als hier een historicus uitnodigt, dat hij een soortgelijke verhalen kan doen over het geschiedenisonderwijs, dat het natuurlijk thematisch geworden is en waardoor het allemaal hapsnapkennis is en er is ook geen chronologie. Zoals bij ons de axiomas gingen ontbreken, is denk ik in het geschiedenisonderwijs veelal de chronologische behandeling van onderwerpen gaan ontbreken. En het leidt allemaal tot fragmentatie, tot hapsnapkennis. Ja, en wat doet dat met die studenten als jij hen daarmee confronteert? Want het idee is, we doen dit, zodat die studenten eigenlijk meer plezier hebben, of die kinderen meer leren. Wat is jouw ervaring met die studenten wanneer je ze confronteert met zoiets? Ja, nou ja, sommige studenten die zullen het allemaal wel prachtig gevonden hebben, maar die komen meestal niet naar ons toe. Toch veel van onze studenten, de studenten die de studie ook aanblijken te kunnen,
die zien het toch wel een beetje als een verademing dat eindelijk eens een keer orde op zaken gesteld wordt. Dat er orde wordt. De orde in de zaal, maar gewoon de orde in je hersenen. Ik ben het zelf ook altijd enthousiast over. Dat heb ik net al gezegd vanaf mijn 12e. Over zo'n opbouw, dat je met axioma's werkt. Dat gaat een wereld voor ze open. En dan denk ik, waarom pas op je 18e? Als en over hoeveel... Wat voor percentage hebben we dan? Leiden alle studenten daaraan? Of zeg je van nou, dat is 70-80%? Met die fragmentatie kennis hebben. Nou, je hebt natuurlijk enkele keer nog wel eens een keer een student die een hele goede wiskundeleraar gehad hebben. Maar ik heb helaas ook vaak verhalen moeten aanhoren van onze wiskundeleraar die kon het niet goed uitleggen. En daarom moest Pietje, dat was dan de beste van de klas, moest het op een gegeven moment over gaan nemen. Want het is natuurlijk ook een enorm tekort aan wiskundeleraar. Dus ik heb ook sterk mijn twijfels over... Er zijn nog hele goede nog steeds over het niveau van de wiskundeleraar van vandaag de dag. Want je hebt natuurlijk de tweede graders gekregen. Die tweede graders besteden heel veel tijd aan didactiek, aan pedagogisch, aan puberteitspsychologie enzovoort enzovoort. En de vakinhoudelijke kennis is natuurlijk navenant verminderd. Dus ook, ik heb nog wel het Spinoza-lyceum meegemaakt dat ik een collega moest vertellen dat een derde graads vergelijking nog wel een oplossing heeft, maar de vierde ook, maar bij de vijfde niet. Gewoon elementaire kennis die je dan niet onderwijst op een school, maar die toch wel tot je bagage zou moeten horen als je wiskundedocent bent. Zodat je het overzicht hebt. Zodat je het overzicht hebt, maar... Ik denk dat ongelooflijk belangrijk is, dat je ver boven de stof staat. Ja, natuurlijk. Dat je het kunt situeren, kunt plaatsen, kunt relateren aan andere zaken. Ja. Ik denk... Dus je wijst eigenlijk op een paar zaken. Dus vakinhoudelijk wordt het systematisch losgelaten. Je zegt nou, een bepaalde vorm van pedagogiek rukt op. Waardoor men eigenlijk voor de moeilijkere of lastige dingen weinig aandacht meer heeft. Die slaat men liever over. Ja. Daardoor ontstaat er niet een geordend beeld van de discipline. Nee, ik ben natuurlijk geen leerling in deze tijd, maar het lijkt mij voor kinderen toch en heel belangrijk. En jouw studenten zijn daar zelf ook helemaal niet blij mee. Ze zijn eigenlijk blij wanneer jij die maar dit zijn natuurlijk overlevenden van het middelbaar onderwijs. Ja, nou ja, dat is tamelijk cru geformuleerd. Maar we weten inmiddels dat het tot de interesse voor exact behoorlijk groot is, ook om economische redenen. Een tweede factor die je dan aanbrengt, is eigenlijk dat de leraren dat dus kennelijk ook niet meer, of een groot deel van de leraren dat niet meer doen. Dat op lerarenopleidingen daar eigenlijk ook geen aandacht voor is. Je noemde zo even nog iets wat ik wel interessant verschijnsel vond. Je zegt die grafische rekenmachine. Ja, wat doet die rekenmachine met onze kennis van de wiskunde? Beheersing van de wiskunde? Ja, die grafische rekenmachine is natuurlijk nu op de middelbare school zeer sterk doorgedrongen. En heeft tot doel dat je met numerieke resultaten aankomt zetten. Maar vanuit de wiskunde zijn natuurlijk numerieke resultaten helemaal niet zo relevant. Misschien voor natuurkunde is het aardig om af en toe te weten wat een bepaalde waarde voor jullie is. Maar voor de wiskunde, het gaat natuurlijk om de weg ergens naartoe te vinden. Ja. En die grafische rekening, daar zitten tegenwoordig natuurlijk ook al die formules in. Dus het is een extern geheugen geworden van de leerling. Ik noem net al die ABC-formules, ze drukken op een knop en ze hebben het. Ook binomiaal coëfficiënt, ik weet niet of je dat iets zegt, n boven k enzovoort, bij kansrekening dan gebruikt. Ja, ze drukken op een knop. Ik ben nu bij die masterclass, dat zijn slimme 4 VWO-leerlingen, ben ik dat allemaal aan het uitleggen. En ook daar weer... Ja, verrek, je kunt dat met en faculteit, dat kun je allemaal uitrekenen. Je hebt de driehoek van Pascal, nou die hebben ze dan wel gehad. Maar zodra de docent van nu, denk ik, vindt het belangrijk dat die kinderen met antwoorden komen. Het interesseert mij niet of iets 3/7 is, als mij gewoon die weg er naartoe duidelijk is. En die laatste stap, ja, die mogen ze mij vergeten. Ja, dat is wel grappig, Marshall McLuhan... En een beetje de cultfilosoof, techniekfilosoof uit de jaren 70, die spreekt over techniek of media als extensies, uitbreidingen, maar die ook altijd een amputatie impliceren. Ja, dat dus het. Ik heb zelf ook wel eens gedacht, als je kijkt naar de manier waarop bijvoorbeeld de rekenmachine wordt ingezet, of misschien al breder, neem nou het gebruik van TomTom. In je auto. Daar zie je natuurlijk ook dat je, omdat je niet meer zelf met je wegenboek in de weer bent, ga je ook niet meer de weg waar jij het over had onthouden. Ga je niet zelf. En je leert dus die ruimte ook minder goed kennen. Zou je kunnen zeggen dat bij de wiskunde eigenlijk ook gaande is. Zodat je iedere keer
een shortcut neemt door de computer of je rekenmachine te bedienen. Ja, ja, ja. Dat je eigenlijk niet meer die mathematische ruimte leert. Nee, precies. Je moet eigenlijk, ja, ik ben er heel extreem in hoor, maar Pim Fortuyn zei dat destijds ook al, die computer moet je helemaal niet in de klas hebben. Dat kon hij 19 jaar geleden natuurlijk wat makkelijker zeggen dan nu. Die computer heeft natuurlijk ook fantastische voordelen. Geweldige dingen en die studenten of die leerlingen kunnen daar heel veel mee doen en die kunnen dingen die ik allemaal niet kan. Maar voor het vak SEC, hè, of het nou wiskunde is of natuurkunde of zo, heb je die computer natuurlijk helemaal niet nodig. Hè? Ik vind het toch wel zorgwekkend dat ook die leerlingen die ik nu heb, die halen meteen die grafische rekenmachine tevoorschijn. Weet je, dat is een soort extern geheugen geworden, waardoor heel veel kennis, die zit niet meer in hun eigen hoofd, zodat als ze echt wiskundig actief moeten worden, herkennen ze ook geen vormen meer. Want die zitten niet in hun hoofd, want die zitten in dat apparaat. Ja, ze zijn zeg maar aan de tom-tom verslaafd. Ja, daar kun je het een beetje mee vergelijken. Maar ja, goed, het is natuurlijk allemaal niet meer terug te keren. Ik ben natuurlijk een dinosaurus. Ik kijk nu hier op dat beeld van die dinosaurus van Artus uit. die nog dit soort gepruttel mag voortbrengen. Maar of het enige zoden aan de dijk zegt, is natuurlijk... Nou ja, goed, ik hoor dus wel van de verschillende studenten dat ze zeer enthousiast zijn over de manier waarop jij nog je onderwijs geeft. Dus kennelijk steken ze er wel iets van op. Ja, in ieder geval de studenten die het goed aankunnen. Er zijn natuurlijk ook heel veel studenten die bij mij afvielen. Ja, ja. He, dus je denkt studenten die jou de master filosofie doen, dat zijn natuurlijk degenen die met mij geslaagd zijn. Maar al diegenen die met mij gezakt zijn, die zie jij niet. Dus die zou je dan ook moeten... Hoe ga je daarmee om? Want dat vinden ze op de universiteit niet altijd leuk, denk ik. Nee, dat is de volgende stap natuurlijk. Dan kom je bij het rendementsdenken, de koekjesfabriek enzovoort enzovoort. En daar heb ik natuurlijk wel de laatste 10, 15 jaar een beetje strijd tegen moeten leveren. Dan zat ik gelukkig in een afdeling waar ze mij... wel de vrijheid lieten om gewoon een beleid, zoals je dat woord wil gebruiken, met mijn hoofdvak, dat was dan kansrekening de laatste 10 jaar, om daar stevig in te zetten, waardoor een groot deel van de studenten het niet meteen bij de eerste keer haalde. En het vaak in het tweede jaar nog eens overdeed. En dan hoor je van, en een van die studenten die jij nu hebt, die zegt dat dan ook met zoveel woorden, ja, bij zo'n tweede jaar, toen zag ik het allemaal nog eens een keer, en toen... Toen viel het kwartje. Toen vielen de stukjes van de puzzel in elkaar. En ik denk dat dus dat het heel nuttig is om in het begin gewoon hele pittige tentamens te geven, waardoor mensen ook schrikken, want dat zijn ze niet gewend. Hè? Een leerling die voelt die zich getraumatiseerd als hij een onvoldoende heeft. Ik heb een keer een student gehad, die gewoon een redelijke student, helemaal geen topper, die had ik een onvoldoende gegeven bij een derdejaarsvak. En die kwam helemaal obstinaat naar me toe. Meneer Nobel, ik heb voor het eerst van mijn leven een onvoldoende gegeven. Ik zei, ik weet niet meer hoe die heet. Dat werd wel eens tijd. Ja. Want als je toch nooit in je schoolcarrière een onvoldoende hebt gehaald, nooit eens een keer met je hoofd tegen de muur bent gelopen, nooit eens een keer gezegd, goh, ik dacht dat ik begreep, maar ik bleek het toch eigenlijk niet zo goed te begrijpen. Dat is een onderdeel van, als we het over persoonlijkheidsontwikkeling hebben, waar dan die pedagogen altijd een mond van vol hebben, dan zijn dat de zaken. Door te struikelen, door af en toe te zakken, word je weer met je beide benen op de grond gezet en ga je het nog eens misschien wat beter besturen. Dus ik heb altijd de heilzame werking gezien van het halen van onvoldoende. Daar ben ik ook heilig van overtuigd. Maar dat staat dus haaks op wat je net zegt. Dat natuurlijk het management, die willen de mensen er doorheen jagen. Ja, en dat heb je dus op de universiteit ook wel om je heen dat zie je natuurlijk. Dat zie je natuurlijk. Het oude programma waar ik er nog in functioneerde, dat is afgeschaft. We hebben nu een nieuw programma. En ik val daar natuurlijk niet zoveel over zeggen. Maar het slagingspercentages zijn behoorlijk hoger, laat ik het zo zeggen. Dat is natuurlijk allemaal verdiensten van mijn collega's. Maar het programma is natuurlijk ook sterk ingedikt. Maar dat betekent ook uitgedund. Ja, en men doet het sneller. Ik gaf een vak kansrekening. Dat waren 3 perioden van 7 weken, 6 uur per week. Ja, dat is nogal wat. Hè? Met daaraan voorafgaand een heel blok basisbegrippen wiskunde. Dus een heel jaar lang waren ze mee bezig. Dat wordt nu samengeperst in 1 semester. Ja, dat kan natuurlijk niet. Dat betekent, dat kan niet anders dan dat die kennis van die studenten oppervlakkiger is. Dus ze hebben veel minder opgaven moeten maken. En er slagen er meer. Dus ja. Maar dat betekent dus ook dat we in de toekomst anders slag wiskundigen op de... Dit zijn econometrie-studenten. Econometristen dan in dit geval. Ja, natuurlijk. Maar dat geldt voor al die opleidingen natuurlijk. Ik weet goed, toen ik in 65 begon, hier vlakbij de wiskunde, toen hadden we een tentamen algebra. En 80-90% hadden onvoldoende. Dat was normaal en niemand keek daarvan op. Dat hoorde erbij. Je kwam als eerstejaars
Ja, tegenwoordig zegt dan de pedagoog, we waren er nog niet aan toe. Nee, natuurlijk was je er nog niet aan toe, daarom kwam je juist naar de universiteit, omdat je er nog niet aan toe was. Maar door vallen en opstaan, ging je op een gegeven moment die vakken beheersen. Ja. Maar dat was natuurlijk ook een behoorlijke selectie. Ja, maar dat is eigenlijk weer hetzelfde effect, hè? Dat je zegt van, je legt de lat hoog. Dat betekent dat mensen natuurlijk ook soms een tik op de vingers krijgen, letterlijk. Ja, en dan moeten ze... Gewoon de onvoldoende halen. Ja, ja. En dan moeten ze echt aan de bak. Ja, en dat is dan van. Maar goed, daarmee krijg je niet de hand op elkaar bij. Maar resumerend, zeg je van, nou ja, eigenlijk is de systematiek, hè, zoals we die vroeger meekregen, die uit het vak gehaald. Ja. Leraaropleidingen. Dus voor middelbare school heb je het dan. Middelbare school, ja. De leraaropleidingen die laten het in dat opzicht ook nogal afweten. Vanwege grote aandacht voor pedagogisch-didactische zaken. Maar ook misschien vanwege het tekort aan wiskundedocenten wordt de lat ook minder hoog gelegd. Ja, het is een als je helemaal geen andere baan kunt vinden, dan ga je vaak naar het onderwijs. Dus het aanzien van de docent is natuurlijk enorm aangetast. Precies, dus dat is dus een factor waar alle disciplines mee te maken hebben natuurlijk. Ja, of tenminste de meeste. Ja. Je ziet een enorm lerarentekort is op dit moment. Ja. Dus, maar goed, dat betekent ook dat de lat nog eens lager wordt gelegd. Ja, ja. Even misschien tussendoor, waarom is het lerarenberoep onaantrekkelijk geworden? Niet alleen, maar toch ook, denk ik, door die enorme grote scholen. Hè, waar alles grijp en groen door elkaar zit. Dat is nogal een verschil of je vroeger op een zelfstandige MULO zat met 300 leerlingen, waar alle docenten elkaar kenden en waar een soort gemeenschap heerste. En dan was je als MULO-leerling, de zwakkere leerling, de betere leerling. Nu zijn het grote scholen. Ja. Dus je krijgt natuurlijk vechtpartijen tussen de MAVO-afdeling en de Atheneum-afdeling. Het beetje het klimaat op die instellingen. Klimaat is slecht. Dat zie je natuurlijk op universiteiten ook. Hè? Dat is enorm gegroeid de afgelopen, de afgelopen 20 jaar nog. Ja. Maar goed, er is dus de ordening van het vak zelf, de kwaliteit van leraaropleidingen, de introductie van de computer en dan het managementmodel, wat heel erg stuurt op rendement en eigenlijk bereid is daar inhoudelijk, ook kwalitatief, veel voor op te offeren. Ja. En dat is niet per se een boodschap waar je nou heel vrolijk voor van wordt. Nee, je wordt er niet vrolijk van, maar en er is ook geen kentering natuurlijk. Dus, en het is ook moeilijk om, moet ik zeggen, met jongeren, dus echt, ook collega's, die natuurlijk opgegroeid zijn in zo'n systeem. Hè? Ik heb een collega die heeft gewoon Frans laten vallen. En die zei, dat vond ik heel moeilijk. En dan denk ik, maar als jij gedwongen was geworden om wel dat Frans te houden, dan had je nu wel wat redelijk wat Frans kunnen lezen. Ja. Dus daarom blijf ik bij die mammoetwet. Dat idee dat je vakken kunt laten vallen, dat is de eerste stap. Van een die het kind de gelegenheid geeft om te zeggen, ik lust geen ertessoep. Ja, als je geen ertessoep lust, dan moet je langzaam leren ertessoep te eten. En ik was ook niet zo goed in Frans, zeker niet in het vertalen, mijn talen, wel grammatica. Maar het vertalen van een vreemde tekst naar het Nederlands, dat was niet mijn sterkste punt. Maar achteraf ben ik heel blij dat ik gedwongen ben geworden om het wel te krijgen. Want ik kan nu toch... wel wat enigszins iets met het Frans doen. Ja. En dat geldt voor Latijn en Grieks en de hele Griekse gewoon. Het is een sombere analyse, maar we mogen hopen dat we wellicht enkele van die elementen toch wat bij kunnen sturen. Ik wel een beetje. En waar zou jij dan beginnen? Het is niet realistisch om te zeggen, je moet beginnen bij het afschaffen van de leerlingen laten kiezen om vakken te laten vallen. Maar dat zou wel de beste stap zijn. Okay. Maar überhaupt de ordening van het vak en de vakinhoud? Als je nou echt even, dan ga ik weer even naar mijn eigen vak terug, gewoon naar de wiskunde. Ja, we hebben nu wiskunde D, dat is dan voor de bollebozen. Daar komen dan geloof ik die axiomas wel weer langzamerhand te sprake. Maar dan ga je dus voor een heel elitair, noem ik dan maar even, klein groepje, ga je goed onderwijs geven. Maar de grote groep die helemaal geen wiskunde gaat studeren, die misschien Nederlands, Frans, Duits of Engels of psychologie of wat dan ook gaat studeren, die blijft verstoken van enige kennis over zo'n enorm belangrijk cultuurgoed als het deductieve denken. Ja, dat bij het middelbaar onderwijs hoort dat. Dus
Ik zou tegen mensen die in commissies zitten van wiskunde leren. Ja, maar daar hebben we het, ze zijn nu bezig met het curriculum. Ja, nou, ik denk niet dat mijn geluid daar in goede aarde valt. Maar jij zou zeggen, neem gewoon de systematiek van het vak als uitgangspunt. Ja, ik maak wel eens dat gedachtebeeld, dat gedachte-experiment. Stel je nou eens voor dat je aan het onderwijs vanaf de jaren 60 helemaal niets veranderd had. Dat je geen mammoetwet had ingevoerd. Gewoon die HBS, die MULO enzovoort had gehandhaafd. Misschien vakinhoudelijk hier en daar wat aanpassing gedaan. Misschien moet je iets meer over kernenergie in de natuurkunde stoppen dan daar in de jaren 50 in zat. Maar je had geen systeemverandering geïntroduceerd. Waren we dan in Nederland minder welvarend geweest? Waren we dan een soort Venezuela geworden of zo? Nee, ik denk dat het dan ook heel goed had kunnen functioneren. Destijds, even mijn afdelingshoofd, oude afdelingshoofd, dat was een bakkerszoon. Die ging naar de MULO van zijn dorp in Goeree, ook daaromtrent, zo'n gereformeerd dorp. Die was een goede MULO-leerling, ging daarom daarna naar die HBS en is daarna naar Delft gegaan. En is wiskunde gaan studeren, is gaan promoveren bij ons, bij de econometristen en is hoogleraar wiskundige economie geworden. Zonder die mammoetwet heeft hij dat hele traject kunnen voltooien. Dus het argument voor de mammoetwet is altijd geweest dat men wilde sociale afstand, sociale stijging bevorderen. Maar je zag juist in de jaren 60 met de toename van de welvaart dat die sociale stijging al tot stand kwam. De MULO-leerling, dat arbeiderskind, kwam naar de HBS. Ik wijs weer op mijn school. Allemaal arbeiderskinderen. Die deden de oude HBS of zelfs gymnasium daar. En dat kon dus blijkbaar. En je herinnert je misschien nog de historische woorden van de Stalinist Marcus Bakker onder Van Kemenade, die met die middenschool wilde komen. En dan zeg je, ja, nou kunnen eindelijk de arbeiderskinderen naar het gymnasium en dan gaat deze minister die gaat het gymnasium afschaffen. En dat is in een nutshell het probleem. Waarom hebben we dat gedaan? Dat is natuurlijk een interessant cultuurfilosofisch vraagstuk. En het is niet natuurlijk in Nederland. Mijn vrouw is Italiaans, dat weet je. Die heeft daar op de middenschool, de Scuola Media, gezeten. Daar kreeg iedere Italiaan die school had, kreeg Latijn. Nou is Latijn voor een Italiaan iets makkelijker dan voor een Nederlander natuurlijk. Maar dat is nu ook afgeschaft. Ja. Dus het is een Europees, eigenlijk een algemeen westers verschijnsel om aan het traditionele onderwijs te morrelen. Om daar steeds meer af te halen ten faveur van sociale vaardigheden, geluk bijbrengen enzovoort. Lijkt me een prachtige boodschap om mee te eindigen. Dat die nivellering, dus uiteindelijk, dus die ook dit uithollen van die vakinhoud, dat het er uiteindelijk ook niet ten goede komt van... Nee. De groepen waar je het uiteindelijk ook voor doet, dat de emancipatoire karakter, want dat is zoals je aangeeft, emancipatoire karakter, juist ook door goed vakonderwijs. Want dat is misschien een laatste zin. Juist de kinderen uit de wat zwakkere milieus, die zijn het slachtoffer. Ja. De nieuwe Nederlander, de Marokkaanse en de Turkse kinderen, die hebben dus, die leggen het loodje hierbij. Ja. Terwijl ze misschien voor die mammoetwet een slim Turks jongetje of meisje, ik kon natuurlijk wel gewoon op zo'n klassieke HBS. Ja, breng ze dan juist via misschien een MULO. Breng ze dan juist datgene. Breng ze dat waar ze dus in hun eigen wereld niet mee te maken krijgen. Ja. Dat helder. Is. Hey, okay. Dankjewel. Oké. Okay.